Ja. Hey, kijk hem staan. Ja. Ik ga even om je heen lopen. Kijk, ik ga even om hem heen lopen. Want, wat gaat er gebeuren? Aanstaande zondag in dit stadion, toch? Feyenoord thuis. Juist. Ja. Ja, Robin, en dan? Dat is een aardige wedstrijd, hè? Ja. Dat is de nummer 4 tegen de nummer 7 op dit moment. Ja. Ik denk dat Feyenoord thuis altijd een hele mooie wedstrijd is. Dat is toch een top 3 club normaal gesproken tussen naast Ajax en PSV. En, ja. En dat is voor Utrecht zijn altijd een hele mooie uitdaging. Dus, en op dit moment staan wij zelfs boven. Godsamme, daar gaat hij officieel zijn leuter hier. Hè. Robin Ruiter, als je hier niet heel gauw mee ophoudt. Wat gaat dat worden? Ik ga er zo en zo vanuit dat wij met 3 punten hier houden, ja. Oké. Okay. En dan, als jullie scoren, in welk doel gaat dat gebeuren? En ga mij dus precies vertellen hoe dat gaat gebeuren. Meestal begin ik de eerste helft daar. Wat? Oh, jij begint altijd in dat doel? Dus dan scoren wij eerste helft in die goal. Dat doel daar, in de verte, daar begint Ruiter. Waarom begin je daar? Ja, dan hebben we toch gelijk de Bunnings uit achter ons en een beetje extra support. En dan worden we eigenlijk vooruit geschreven door onze sporters. En daarom ga je altijd daar staan? Ja. Daarom begin je daar? Ja. Oké. Okay. Dus als jullie scoren, is het in dat doel? Ja. Goed. Dus hier gaat het gebeuren? Hier gaat het in de eerste helft gebeuren. In de eerste helft. Nou, oké. Okay. Dan wil ik A, de minuut horen van jou. Welke minuut gebeurt het? In minuut 18. In de 18e minuut van de eerste helft komt er een aanval van Utrecht op dit doel. Ja. Goed. En hoe gaat die ongeveer die goal in zijn werk? Ja, wij veroveren de bal, veroveren de bal op middenveld. Op middenveld. En dan? Vervolgens wordt Bartje Ramselaar ingespeeld. Die maakt een actie. Waar loopt hij? Waar loopt Ramselaar? Je moet even aangeven wie waar loopt. Ramselaar staat altijd een beetje in het midden. Hè? Ja, in het midden, okay, midden van het veld. Misschien een beetje aan de rechterkant. Oké, okay, Ramselaar komt eraan. Die dribbelt op. Ramselaar komt er nu aan. Hier. Ja, die dribbelt op. Dribbelt op. Die steekt die bal op Sebastian Haller en goed. Hij steekt de bal op Haller. Waar loopt Haller? Haller komt vanaf de zijkant. Die bal wordt zo door het midden gestoken, achter de verdediging. Hij komt naar binnen en hij schiet hem zo korte hoek binnen. In de korte hoek? Welke hoek mag ik dit... waar hebben wij de korte hoek voor Haller? Rechts. Rechts? Rechts, hoog. Ja, hier ergens denk ik, hè, zo. Die hoogte? Ja, dat is mooi. Kansloos voor Vermeer. Kansloos voor Vermeer? Ja, tuurlijk. En 1-0 voor Utrecht? Dat is 1-0 voor Utrecht. En wat voor einduitslag gaan we krijgen, denk je? Totaal? Of blijft het 1-0? Nee. Blijft het 1-0? Nee, de tweede helft maken we er ook nog eentje, dus dat wordt 2-0. Het wordt 2-0 voor Utrecht. Pff, dit is wel zielig voor Feyenoord, hoor. Nee, maar goed, kijk, je moet altijd van eigen kracht uitgaan, Harry. En Feyenoord is gewoon een topploeg, alleen die draait de laatste tijd wat minder. Ja. En ik denk dat wij gewoon het goed op de rit hebben. En ik ga vanuit onze eigen kracht denk dat wij gaan voetballen. En dan kunnen wij van iedereen winnen. En zeker hier thuis, dat hebben we laten zien het afgelopen jaar. En daarom zeg ik 2-0.